Ik heb weer in de midden. Altijd van niet zo snel. Dus wat ik denk van wow, wow. Wat je zegt,
It's
optocht. Supermaan, onze stadsprins, Wachtenderen aan Voxmerot, Prins de Eerste. Ik zou zeggen, voor onze schitterende Prins Wachtenderen, de neus. Prins de Eerste. Voor alle lieve ken je optocht. Leef nu, het was zo jammer als het nu een beetje regen, maar zonneprins.